Een hele goede morgen hier op de locatiekeuring bij Eppinga in Oudemeerdum. Heel wat beter weer dan vorig jaar, waar we heel veel regen hadden. Nu zonovergoten, veel publiek al aanwezig. Ik keur vandaag met collega's Petra Smit en Esther Reen. Harm van der Meulen zorgt ervoor dat de paarden op tijd in de baan komen. Adriaan zorgt weer voor de livestream en Johanna voor de foto's. Open Maus heeft alle paarden gemeten en, er zijn geen veulens, dus die heeft alle paarden gemeten. De eerste groep, direct een hele goede groep. 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Op de 4e plaats opgesteld catalogus nummer 1. Is een wakkere merrie met een edelhoofd die iets lichter in de hoofd-halsverbinding zou mogen zijn. Zou wat opwaarts gebouwd mogen zijn, ook wat geslotener in de bovenbouw. Merrie beschikt over voldoende kwaliteit beenwerk. De stap was wat danserig, had wel veel actie, maar mocht meer door het lijf naar voren stappen. Zet het voorbeen daarbij wel goed weg. In draf toont ze het een goede techniek met een voldoende sterk achterbeengebruik. Ook hier zou ze meer ruggebruik mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan gaan we verder met de volgende. En deze groep was echt opvallend door de goede stap bij de paarden. Catalogus nummer 3 is een langgelijnde merrie met veel front. Merrie die voldoende hoogbenig is, iets naar voren gebouwd. Een voldoende sterke bovenlijn, een lang kruis die een fractie hellend is. Het beenwerk is keihard. Zou de sprong of de bouw van het achterbeen zou iets linksachter iets correcter kunnen. Merrie stapt heel goed, actief, veel lichaamsgebruik. In draf, de draf is ruim en zou daarbij iets meer oprichting mogen tonen. In totaliteit een merrie die goed stapt en daarom ook vandaag opgenomen wordt in het stamboek en ster wordt verklaard met een 2e premie. Catalogus 4 is een merrie die zich enorm opwaardeert in beweging. Het is een voldoende hoogbenige merrie die iets meer luxe in het hoofd zou mogen hebben. Ook zou de hals wat langer mogen en de hoofd-halsverbinding wat minder zwaar. Een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend mogen zijn. Beenwerk voldoende kwaliteit. Zoals gezegd, merrie waardeert zich op in beweging. Heeft een stakmatige stap die goed aansluit. En in draf toont ze een krachtig achterbeen. Ze vertrekt goed. Ze heeft veel ruimte en ze heeft een goede opwaartse lichaamshouding. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. En dan op kop geplaatst catalogus nummer 2. Een moderne, langgelijnde, jeugdige merrie. Die iets royaler in de rasuitstraling zou mogen zijn. Wel een hele correcte bouw met een goede bovenlijn. Een voldoende romprichting en een hele goede kruisligging. Voldoende kwaliteit beenwerk. De stap is ruim en krachtig. Ruim en mooi schrijdend. Goed, zet het voorbeen goed weg. Zou in alles wat actiever mogen zijn. In draf toont ze veel houding. Ze kan schakelen. Ze is heel makkelijk. Ze loopt mooi op eigen benen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 1e premie. Gefeliciteerd.
We zijn verder gegaan met de driejarigen. Voor ons opgesteld staat catalogus nummer 8. Is een jeugdige, hoogbenige, langgelijnde merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Heeft een goede romprichting, een goede bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Maar de bouw van het rechte spronggewricht moet correcter. Het is ook een merrie die goed kan bewegen. Ruim stappen met een goede takt erin. In draf ook voldoende krachtig, een mooie balans erin, souplesse. Maar vanwege de bouw van het spronggewicht rechtsachter kunnen we de merrie helaas niet opnemen vandaag.
Ja, hierbij de uitslag van de tweede rubriek. Catalogus 8 nummer 8 konden we helaas niet opnemen. Voor ons opgesteld staat catalogus nummer 7. Is een robuuste merrie die iets klassiek aandoet. Die heeft een heel sprekend hoofd. Als we naar de hals en de hoofd-halsverbinding kijken, is dat aan de zware kant. Merrie zou iets meer jeugd mogen uitstralen. Heeft een voldoende bovenlijn, voldoende kruisligging, mag wat opwaartser gebouwd zijn. Voldoende droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact en ruimte. De voorbeenstand rechtsvoor kan daarbij iets correcter. In draf heeft de merrie voldoende buiging in het achterbeen, maar zou meer ruggebruik mogen tonen en meer gedragenheid. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 5 is een langgelijnde merrie. Met ruim voldoende rasuitstraling, zou iets meer behang mogen hebben. Het is een evenredig gebouwde merrie met een voldoende kruisligging. Achterbeen heeft een goede hoek. Voor is de merrie iets week gecoat. De stap is ruim en taktmatig, sluit goed aan en toont ook souplesse in de stap. De draf heeft voldoende zweefmoment. Merrie heeft weinig tempo nodig. Zou er bij het voorbeen wel wat verder weg mogen zetten. In totaliteit deze merrie opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. Catalogus nummer 6 is een merrie die meer rasuitstraling mag hebben, meer edel in het hoofd mag zijn, iets meer behang. Merrie die een voldoende sterke bovenlijn heeft, een voldoende kruisligging. Merrie die wel iets opwaartser gebouwd mag zijn. Het voorbeen is hol gesteld, dat zien we liever niet, omdat het ten koste gaat van duurzaamheid. Merrie heeft voldoende droog beenwerk. De merrie waardeert zich op in beweging. De stap is ruim met veel tact en regelmaat. In draf toont deze merrie opvallend veel souplesse, veel balans en veel zweefmoment. Deze merrie wordt vanwege die goede draf en die goede stap opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. En dan op kop geplaatst catalogus nummer 9. Een hele correct gebouwde merrie met een sierlijke belijning. Die eigenlijk een heel mooi silhouet laat zien. Goede romprichting, goede bovenlijn, sterke lendenen. Hard beenwerk. De stap sluit voldoende aan. Kan iets krachtiger. De draf heeft een krachtig achterbeen, is voldoende opwaarts. Zou erbij iets meer schoudervrijheid mogen tonen. Deze merrie ook opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. Gefeliciteerd.
De tweede groep 3-jarige merries. Catalogus nummer 10 is een jeugdige, moderne, langgelijnde merrie. Met ruim voldoende rasuitstraling, goede bovenlijn, goede romprichting, voldoende kwaliteit beenwerk. Hoeven zouden wat gelijker mogen zijn en de voorbeenstand zou wat correcter mogen zijn. In de stap zien we ongelijkheid in passen. De draf heeft voldoende vouw in het achterbeen, maar zou meer gedragenheid mogen tonen. Vanwege de kwaliteit van de stap wordt deze merrie vandaag niet opgenomen.
De tweede groep 3-jarigen. Helaas kon catalogus nummer 10 niet worden opgenomen. Voor ons opgesteld staat catalogus nummer 12. En dat is een zeer rastypische merrie met met een heel sprekend hoofd. Een verticale hals die hoog uit de borst komt. Merrie heeft een sierlijke belijning. Voldoende sterke bovenlijn. Brede lendenen. Het kruis zou iets minder hellend mogen zijn. En de merrie zou iets hoogbeniger mogen zijn. Beenwerk mag iets meer kwaliteit uitstralen. In de stap zouden we graag wat meer gelijkheid van passen zien. De draf mag meer in verbinding. Merrie blijft een beetje in een hoog ritme draven. Merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Ja, en catalogus nummer 13 was een hele moeilijke voor ons. Die hebben we ook nog even extra laten stappen. Het is een royaal ontwikkelde, deftige merrie, hoogbenig. Met een hele fraaie rasuitstraling, een lichthoofd-halsverbinding, een verticale hals die lang is en hoog uit de borst komt. Het is ook een langgeleide merrie met een goede bovenlijn. Zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Achterbeen is een fractie sabelbenig. Merrie die stapt afgepast. Zou daarin meer lichaamsgebruik en meer lengte mogen laten zien. In draf blijft ze in een hoog ritme draven. Zou ze ook de passen meer af mogen maken. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Een heel goed exterieur, maar in beweging komt ze tekort voor sterverklaring. En op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 11. Wederom een merrie met veel rasuitstraling, veel behang, iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Heeft een voldoende sierlijke belijning. Doet in het algemeen wat klassiek aan. Zou wat opwaarts gebouwd mogen zijn, wat meer lengte in het voorbeen mogen hebben. Brede lendenpartij. Merrie die stapt met voldoende tact en ruimte. Draaft met voldoende zweefmoment en voldoende souplesse. Zou daarbij iets meer oprichting mogen tonen. In totaliteit een stermerrie met een 2e premie. Gefeliciteerd.
We zijn verder gegaan met de rubriek graadverhoging. Een drietal stamboekmerries van 4 jaar oud. We beginnen bij catalogus nummer 15. Is een merrie met veel behang. Hoofd zou een fractie edeler mogen. De hoofd-halsverbinding is aan de zware kant. De halsstand is voldoende verticaal, maar de hals zou iets langer mogen zijn. Merrie beschikt over een royale schouderpartij. Heeft een voldoende sterke bovenlijn, voornamelijk de lendenen zijn mooi aangesloten. In zijn geheel is de merrie erg neerwaarts gebouwd. Merrie heeft voldoende kwaliteit beenwerk. De stap is ruim en takmatig, maar merrie blijft daarbij erg neerwaarts stappen. En de voorbeenstand is erg toontredend. In de draf heeft de merrie voldoende zweefmoment, een goed gebruik van het achterbeen. Ook hier zou ze meer oprichting mogen tonen. Merrie krijgt vandaag een 3e premie. Dan had hij niet terug kunnen komen. Dan gaan we verder met catalogus nummer 14. Is een merrie met een hele aansprekende voorhand, edel hoofd, een goede halsstand, voldoende lichte hoofd-halsverbinding. Een merrie die voldoende hoogbenig is en evenredig gebouwd is met een goede romprichting. Merrie is erg sterk op de lendenen en dat zien we ook terug in beweging. In de stap zou de merrie meer buiging in het spronggewricht mogen tonen en in de wendingen taktvaster mogen zijn. In draf heeft ze mooi gebruik van het voorbeen, maar ook hier zou ze meer atletisch vermogen mogen laten zien. En dat zit hem wat ons betreft met name in die strakke lendenpartij. Merrie wordt vandaag, die is al stamboek, maar die krijgt vandaag een 3e premie. Op kop geplaatst catalogus nummer 16 is een grootramige merrie met een royale voorhand. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Voldoende hoogbenig, goede romprichting, voldoende bovenlijn, voldoende gesloten in die bouw. Voldoende kwaliteit beenwerk. De stap was bij aanvang wat voorzichtig, maar is voldoende takmatig en ruim. De merrie draaft met mooi op eigen benen, met een goed gebruik van het achterbeen, veel takt. Het voorbeen zou iets verder weggezet mogen worden hierbij. Merrie wordt vandaag gepromoveerd naar ster met een 2e premie. Gefeliciteerd.
We zijn toegekomen aan de laatste rubriek hier op deze locatie. Een tweetal Veulenboekhengsten voor sterverklaring. Te beginnen met catalogus nummer 17, een 4-jarige Veulenboekhengst. Is een hengst met een sprekend hoofd met veel behang. De hoofd-halsverbinding is aan de zware kant. De hals is voldoende verticaal gesteld. Het is een hoogbenige hengst met een mooie gesloten bovenlijn. Een lang voorbeen. Beenkwaliteit is voldoende. De hengst is erg hol in het voorbeen en ook beervoetig. Is Frans voor en O-benig achter. De stap is ruim en takmatig. In draf mooi gebruik van het voorbeen en een krachtig achterbeen. De hengst wordt geen ster, daarvoor is het beenwerk niet toereikend.
En een hele mooie afsluiter in de vorm van catalogus nummer 18. Een 3-jarige veulenboekhengst. Een hengst met veel rasuitstraling, heel edel hoofd, veel expressie. Een hele mooie lange voorpluk, lange manen, dikke staart. Een hengst die voldoende opwaarts gebouwd is, heeft een lang voorbeen, sterke bovenlijn, hoogbenig. Het kruis is kort en hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit en is ook correct gesteld. Dan de stap is ruim en takmatig. In draf heeft hij veel schakelend vermogen, krachtig gebruik van het achterbeen. Loopt mooi op eigen benen. Deze hengst wordt vandaag sterverklaard. En dan zijn we hiermee dus aan het einde gekomen hier van de locatiekeuring in Gaasterland. Hele mooie resultaten, denk ik. We hopen dat u als publiek heeft genoten. En dank aan ieder die het heeft mogelijk gemaakt om het hier zo goed te laten verlopen. En we gaan nu inpakken en we gaan verder naar stal Sipma, waar we omstreeks 1 uur gaan beginnen. Ik weet niet hoe laat het nu is. Het kan zijn dat het iets later wordt, maar dat zult u zien. Dank u wel.